Ja, dat was wel in de oogstop gedaan. Ja. Ja, ik zat er in. Ja. Ja? En dan gaat het weer dicht. Toch weer wat hebben, of niet? Kan ik? Hier oplaten en kijken wat er gebeurt. Wat bedoel je, bovenaf? Ja, dat is bovenaf volgen. Kaartje met de boomman. Ja, ik weet dat ik hem hier net even op mijn laptop had liggen. Nou ja. Ja, hoor. Oké, heel goed Jeroen. Ziet hier nog een optie, Ja. toch? Nou ja, ik kreeg een bericht van Marcia van hoeveel minuten is er al gedroogd. Ik zei ja, 200-300 minuten. Om het eentje om het af te sluiten. Ja, ik denk dat is zo de basis. Nou, niet de basis. De basis is het verhaal en de inhoud en alles wat er gebeurt, maar het geeft. Je krijgt het op zo'n mooie manier te zien. Zo krijg je het toch nooit te zien. Als je hier door het bos loopt, dan zie je dat toch niet zo. Dus het is gewoon geweldig. Heel erg mooi. Op Tim aanlopen en dan denk ik, oh, hey Tim, maar links. En dan vindt hij zo de kleverige koraalzwam. En dan komt hij mooi op tv. Ja, dat vind ik. Nou, cool, dat je met bouwstijgers gewoon zo'n toren kunt bouwen. Al, hè? Ik ben de drone kwijt. Ja? Nou, niet om landen, maar normaal gesproken voelt hij de grond en dan gaat hij heel rustig naar beneden. Maar hier ging hij echt volle vaart. Als een baksteen viel hij zo er even in zijn hand zo. Heel wacht Christian. Ja. Ik had geen rekening mee gehouden dat we roeldames hebben. Zo. 5 minuten niet gedroomd is niet gedraaid. Ja. Oh ja, nog een stuk of 4. Vond je dit nou een leuke video? Druk dan op het duimpje. Abonneer je op ons kanaal. En druk op het belletje. Want dan krijg je een nieuwe video. Ja, kom maar.